Goedemorgen. 7:15 ochtends. Bewolkte dag vandaag. We zullen eerst wat we doen 's ochtends is een kopje koffie maken. En dat gaat natuurlijk niet zoals in Nederland, hè. Nee, het eerste wat we moeten doen is een vuur maken in mijn buitenkeuken. Keteltje erop. En dan wachten tot je water kookt. Zo koken we dus. Dat duurt te lang. We gaan daar vandaag wat aan doen. Ik ga eens even iets anders bouwen. Kijk, gelukkig is mijn trouwe kameraad hier, Ries. Pst, Ries. En mijn kastertje, iedere ochtend. Dat is mijn vaste ritueel. Kopje koffie maken, 's ochtends. Naar de tuin. En dan sproeien. Hi. Hi. Ik had vanmorgen al gefilmd dat ik een kopje koffie ging maken voor je. Ja, was je koffie lekker? Ja. Kijk, van alle luxe voorzien in Afrika. Te gek, hè? Mijn koffieketel. Hoe kan het nou? Nou kijk, dit durf ik best te doen. Wat gebeurt er dan? Niks. Niks. Waarom gebeurt er niks? Ja, ik zit al 3 weken op de gas. Want... De gasfles is leeg. De gasfles is leeg. En gas is... Schreeuwend duur. Maar goed. We doen nou alles op 1 vuurtje. Dat is niet ideaal, hè? Nee. Okay. Maar we leren het wel. Dus Bas heeft... Tadaa. Tadaa. Dus Bas gaat bouwen. Tada! In tegenstelling tot je gas van huis. Mijn keuken. Mijn gas van huis. Daar is alles. That's it. Vuuropening, I'm a wreck of the deadly.
all day. I've been digging all day. And then the stinking heat. Yes, the stinking heat. I've been taking my blood and bone. Ja, dat is heel raar. Dat vind ik ook raar. Als ik een bandaging heb van Lampal of de behal van de jongens hierachter of van Nongo, dat is heerlijk. En dat kunnen ze echt heel goed. Maar dat doen ze echt enkel en alleen als ze onderling met elkaar zijn en er geen vrouw in de buurt is. Dan doen ze dat. Maar anders, zodra er ook maar iets is met wat op een vrouw lijkt, dan ben je de pineu. Kijk, dat je niet denkt dat ik alles alleen doe. In de survival gala dress. We zijn er alweer dik een uur mee bezig, hè? Ja. Alles met elkaar. Maar goed, het resultaat komt wel. Ik wil even laten zien dat ook Marion wel haar aandeel levert, hoor. Zeker. Maar dat moet ook, want zij moet erop koken straks. Kijk, ik bouw het. Oh. Nou, dit is heel goed. Maar het is wel makkelijk. Ik heb ook dan is minder als je hier staat. Ik denk maar dat het wel overvuren. Nou ja, goed, nee, ik ga maar gewoon maar in mijn hoofd. En dan wordt het nog. Nou, meneer. De kunstenaar. Ja, werkelijk. Kijk eens. Nou, ik ben er wel even een tijdje trots op, hè. Het is even werk. Maar het staat ook. Het is een hoop werk. Maar het is de moeite waard als het goed is. Nou, kijk. Dit is het. En dan komt er onderin het vuur. En hierbovenop maar. Cooking pot. Of rooster. Nou, dat wordt de vuurgleuf. Ik vind het wel een leuke benaming, vuurgleuf. Ja, ze noemde ik dat 10 jaar geleden ook nog. Ja, nou ook niet meer, hè? Nee. Sorry. Maar ja, toen was jij ook de vuurstik, hè? Hé, hey, vriend, ik vind het knap. Ja, weet je wat nou? En nou moet je die hele binnenkant dicht smeren. Nou smeer je de hele binnenkant aan, hè? Ja. Even laten zien. Kijk. Ja, dat is
zie je natuurlijk voor geen meter. Hè, wat denk je wat dit is? Ja, dat weet ik. Maar ik wou laten zien hoe diep het is. Maar dat zie je. Ja, nou ja, tot aan zijn arm. Ries. Ries. Ries dan. Ja, word eens wakker. Zou jij ook een keer wat doen, of niet? Ik vind het wel best. Jij wacht wel totdat ik aan het koken ben, zeg maar. Ja, honger. Nou, ik zal zo rijst maken. Ik laat het eindproduct straks zien. Laatste laag aan de buitenkant. Ja. Je bent een klein mensje. Echt? Ja, zo'n pygmee mannetje ben je. Ja, maar die maakt ook gaaf. Ja, boe. Die op YouTube bedoel je? Met bamboe voor haar. Ja. Oh, nou, dan krijg je steeds meer respect voor die lui. Oh, kijk eens. Voor die lui, niet voor mij. Ja, omdat jij dit nou doet, weet ik hoeveel werk het is. Je moet het wel positief benaderen, Bas. Vandaag regen krijgen, dat is hele dingen. Zal ik de parasol erboven zetten? Dan krijg ik vast geen regen, toch? Ziet er niet naar uit. Maar ja, dat weet je maar nooit. Mooi. Ook al zou ik er verdorie nooit wat mee doen, dan nog. Heb ik een mooi kunstobject. Wat zeg je nou? Wat ga je niet? Zal dat verdomme ook koken ook, vrouw? Komt Ali morgen of overmorgen met een nieuwe gasfles? Ja, flikker die gasfles zo terug zout. Nou, dat denk ik niet, vriend. Je laat me 3 weken zitten. Dat denk ik dan niet. Dan heb ik dat gemaakt en dan kom je met een gasfles. Dat denk ik niet. Nee hoor. Het eerste wat je mag doen is eitje koken. Eitje koken, ja. Op dit ding. Weet je nog dat ik bij Jan Koert op de boerderij was? Ja. Dat die koe ging bevallen? Ja. Dat heb ik toch al een paar keer aan gedacht vandaag. Nou, zullen we niet in details treden? Hè? Hoe dat voelt dan? Nou, ik wou dat je de verdomme een kalf uittrok. Ja, het is donker. Kijk. Reflecterende strepen op je broek zie ik. Dat is grappig. Even van dichtbij. Ja, het is een laagje. Je zult altijd zien dat het donker wordt. Het wordt hier al zo snel donker, ja. Het is patsboomlamp uit. Maar het is hem wel gelukt. Ook de laatste laag. Als je dan toch een licht hebt. Precies. Goedemorgen, daar zijn we weer. Het is een beetje laat geworden gisteren met onze Yukon over, dus we hebben hem in het donker afgemaakt, maar zie je hier achter mij het resultaat van dik 4 uur werk. Ik moet hem even afmaken nog, een beetje aansmeren hier en daar, dus daar gaan we even mee bezig. En dan is dat voor nu. Mijn meisje is koffie aan het maken. Het moet nog gewoon even zo. Op een houtvuurtje. Maar het resultaat is daar. Ik ben klaar met kleien. De pan past erin. Dan moet ik alleen nog even een roostertje maken wat hierin past. Zeg maar. En dan gaan we hem laten drogen. Ik moet dat nog even schoonmaken en zo natuurlijk. En dan is dat het begin van onze buitenkeuken. Nou, ik zou zeggen, wordt vervolgd. Ja.
Kijk aan. Er is een vuurtje. Je hoort hem aanzuigen. En dan gaan we deze eens even opwarmen, zodat hij goed kan drogen. Even een beetje opgestookt. Rustig branden. Bloedje heet is het hier. Werkelijk bloedheid. Ik zeg, missie geslaagd. Ik vind het nogal een verbetering. Van die naar die. En voor mijn volgende projectje gaan we werken met die. Wat het wordt, ga je zien in het volgende filmpje. Ik zeg, top gedaan. Brandend en rokend. Bloedje heet. Ik zeg, missie geslaagd.